Oké, Snapchat gaat dus ineens snaps verwijderen die ik helemaal niet geopend heb. Snapchat Q&A. Ik heb aardig wat Snapchats binnengekregen en die ga ik in deze video openen. En ook beantwoord ik dan direct de gestelde vragen. Dus ja, doe alvast een duimpje omhoog en let's get started op de video. Hoi Bo, wat is je allergrootste blunder? Heel erg bedankt voor je leuke Snapchat. Mijn grootste blunder is, denk ik wel, ik was nog best wel klein. En ik had ook maar altijd zo'n K3 dansmat. Ik weet niet of je weet wat ik bedoel, maar daar had je zeg maar allemaal best op als het ware met K3 hoofden. En dan had ik zo, ah ja, lele, dan moest je zo, chup, chup, chup. Moest je dus opspringen. En ik was alleen met mijn oma. En mijn oma zo, Bo, was op voor het punt bij de open haard. Want we hadden toen de tijd nog zo'n steen open haard. En toen was het kaboom. En toen had ik dit. Ik heb dus hier een litteken. Ik weet niet of het je ooit is opgevallen, maar dan weet je nu het verhaal. We gaan snel door met de volgende Snapchat. Dankjewel voor je Snapchat en mijn lievelingskleur is denk ik toch wel roze. Ik heb enorm veel dingen in roze vandaag. Ook vind ik gewoon de kleuren, het zijn eigenlijk officieel geen kleuren. Gewoon de kleuren zwart en wit heel erg leuk als bijvoorbeeld decoratie of zo. Maar als ik nou echt zo moet kiezen is toch roze mijn favoriete kleur. Heel erg bedankt voor je Snapchat en wat ik heel erg nog... Wat ik heel graag nog zou willen bereiken is voornamelijk iets met YouTube. En dat is dat mijn kanaal nog groter wordt. Het klinkt misschien heel erg cliché of een beetje abonnees winnen. Maar het lijkt me gewoon super leuk om nog meer mensen blij te kunnen maken met mijn video's. Hey Bo, wat vind jij het stomste vak op school? En je video's zijn heel erg tof. Ja. Nou Marie, heel erg bedankt voor jou. Leuke vraag. Mijn stomste vak op school is sowieso geschiedenis. Echt, ik haat dat. Ik snap er ook nooit wat van. Ik kan het ook echt niet leren. Wiskunde vind ik ook niet zo leuk, maar dat is nog wel chiller, want daar kan je nog een beetje praten. En ja, geschiedenis is gewoon te saai. Hoe lang ben je al bezig met YouTube? Nou, ik ben nog niet heel erg lang bezig met YouTube. Mijn eerste video maakte ik op 14 september in 2014. En dan denk ik misschien, Bo, dat is zo langer als een jaar. Maar toen heb ik er echt heel lang niks meer mee gedaan. En toen heb ik het vorig jaar in maart of zo weer echt opgepakt. En toen ben ik echt officieel eigenlijk begonnen met YouTube. Dus officieel in maart 2015. Dankjewel voor je Snapchat. Ik snap de vraag niet helemaal, maar ik denk dat je bedoelt, wat zou je doen als je 1 minuut aandacht van iedereen had? Nou, ik zou dan gewoon zeggen dat ze moeten ophouden met alle oorlog, want... Ik snap hem echt niet. Ik snap niet waarom er ineens overal oorlog is. Over eigenlijk vrijwel niks. En ja, dat zou ik denk gewoon zeggen als 1 minuut van iedereen de aandacht had. Dit is een vraag van je Snapchat Q&A. Ik hoop dat ik erin ben. En hoeveel abonnees zou je halen in 2016? Hoeveel zou je halen, Bo? Het is een compliment. Je bent de beste YouTuber. En ik kijk al je video's. En als ik me eens verveel, dan kijk ik altijd jouw video's terug. Van Beauty Titch en Michelle. Enorm bedankt voor je lief complimentje en ja, hoeveel abonnees ik denk te halen in 2016, ik heb eigenlijk geen idee. Ik zei bij een andere Snapchat Q&A dat ik de 1000 probeerde te halen voor eind 2015 en check waar ik nu zit. Op gewoon de motherfucking 2500 abonnees. Ik vind het zo gaaf en eigenlijk realiseer ik me het echt nog steeds niet, maar... Ik heb er geen idee. Ik hoop natuurlijk dat ik eind 2016 de 5000 abonnees heb. Ik weet niet of het lukt. Misschien ook wel meer. I don't know. We gaan het gewoon allemaal zien. En ja, we gaan door naar de volgende. Waarom ik een kanaal ben begonnen? Ik vond YouTube filmpjes maken altijd heel erg leuk. Ik maakte altijd gewoon een beetje vage video's wat eigenlijk geen doel had. En toen besloot ik het om gewoon een keertje op YouTube te zetten. En dat was eerst op een ouder kanaal, nu heb ik dit kanaal en ik vind het gewoon super leuk om video's te maken en ja. Hoi, wie is jouw favoriete YouTuber en wat is je favoriete kleur? En ja, dat waren mijn vragen. Doei, kusjes! Dankjewel voor je vragen en mijn favoriete YouTuber is Rutger van het kanaal Veurtje. Ik vind video's gewoon super leuk om te kijken en
Hij denkt gewoon, fuck jullie allemaal, ik ben wie ik ben en ik vind dat gewoon super leuk om te zien. En mijn lievelingskleur is roze, wat ik ze straks al verteld had, maar dat maakt niet uit, we gaan door naar de volgende. Hoi lieve Bo, wat vind je nou het allerleukste aan YouTube en wat zou je willen bereiken aan het einde van 2016 met YouTube? Doei! Jodie, dankjewel voor je vraag. Wat ik het leukste vind aan YouTube, zijn denk ik toch wel de leuke reacties op mijn video's. Ook wat ik nog graag zou willen bereiken, ik denk dat je dan bedoelt een beetje qua abonnees, maar ja, ik weet het eigenlijk precies niet, want ja, zoals ik straks ook al zei, eerst dacht ik dat ik 1000 abonnees had voor 2015 en nu 1500 abonnees. Ik heb echt geen idee hoeveel abonnees zou hebben aan het eind van 2016, maar wat me nog heel erg leuk lijkt om te bereiken met YouTube, is op de keer naar de Dutch YouTube Gallery of naar Feed gaan en ja, dat ga ik ook zeker doen. Hey Paul. Hoe oud ben je? Groetjes uit België en trouwens, je bent de beste YouTuber van heel de wereld. Dankjewel voor je leuke vraag en ja, groetjes uit Nederland. Ik ben 13 jaar. I love Bo! Abonneer allemaal op Bo's kanaal en geef alle video's een blauw duimpje omhoog. Oh, dankjewel. Ik zag dat je ook een vraag had, alleen heb ik vroeg doorgeklikt, want mijn Snapchat flipt een beetje. Dus sorry als het niet in zit, maar ja, mijn snaps gaan ineens openen terwijl ik het nog niet heb geopend, dus het is een beetje raar, maar we gaan gewoon snel door naar de snap. Hoi Bo, ik ben hartstikke fan van jou. Mijn vraag is voor de Snapchat Q&A, waarom heb je YouTube kanaal, maar waarom zet je geen blog? Doei! Dankjewel Romy, ik heb deze vraag al best wel vaak gekregen, want vooral nu ik ook een nieuwe camera heb, zeggen heel veel mensen, ja, maar jij hebt nu zo'n coole camera, waarom begin je dan geen blog? Nou, ik heb gewoon, wow, dat was een lekker getril, maar ik heb gewoon liever dat ik me richt op één ding en dat dat gewoon beter is dan dat ik me richt op twee dingen en het allebei een beetje half is. Dus daarom doe ik gewoon alleen YouTube en misschien doe ik er ooit een blog bij, maar op dit moment nog niet. Wat is je lievelingskleur? Doei doei! Dankjewel voor je vraag. Mijn lievelingskleur is roze. Hoi Bo, als je voor één dag één president van een bepaald land zou zijn, wie zou je dan zijn? En wat zou je dan tegen je land zeggen? Doei! Dankjewel voor de vraag. Als ik voor één dag president mocht zijn, zou ik denk ik Obama kiezen, want ja, ik weet niet waarom, maar het lijkt me gewoon super grappig. En wat ik dan tegen mijn land zou zeggen, ik zou gewoon zeggen dat je iedereen gelijk moet behandelen. Omdat in Amerika de apartheid best wel een groot gedoe was. Nu is het gelukkig wat minder, maar ik snap het nooit zo goed, maar ik zou gewoon zeggen dat ze iedereen gelijk moeten behandelen en dat ze niet hoeven te kijken naar de huidskleur, want dat maakt iemand echt niet anders. Hoi Bo, met welke camera film je en met wat werk je? Love you! Love you too, maar ik film dus nu met de Sony Alpha 58. Dit is een spiegelreflexcamera. Ik vind hem echt super fijn en hij filmt echt enorm fijn. Ik heb nu bij het Hama statief en het is de Star 63, mocht je het ook willen weten. Ik bewerk met iMovie op de MacBook. En ja. Hallo mensen van Bonkievol. Mijn vraag is, vind je ons eng en wie zijn wij? Doei! Dankjewel voor jullie vragen. Nou, eigenlijk vind ik jullie niet eng. En I don't know wie het zijn, maar ja, we gaan gewoon naar het volgende. Hey Bo, wat zijn jouw doelen op YouTube in 2016? Dankjewel voor je vraag en stop te weten. Ik weet niet of het aan mij ligt of dat je een proef stop hebt geklikt, maar ja. Wat ik me graag wil bereiken in, wat mijn doelen zijn van YouTube. Ik denk toch wel 5000 abonnees halen. Het gaat natuurlijk niet om de abonnees, maar het lijkt me gewoon super gaaf omdat het zo'n groot en rond getal is. Maar ja, we gaan gewoon eerst voor die 3000 en daarna zien we het wel. Ook is nog even mijn doelen om gewoon kijkers te meeten. Dit lijkt me super gaaf en dit wil ik ook zeker gaan doen op waarschijnlijk de Dutch YouTube Gallery. Hey Bo, hoe lang is eigenlijk al je droom om YouTuber te worden? Dankjewel voor je vraag en hoe lang het mijn droom is om YouTuber te worden? Nou ja, kijk, de ene zegt dat je vanaf de zoveel abonnees pas echt een YouTuber bent. En de ene zegt, je bent vanaf het begin al YouTuber. Maar ja, het was niet echt een droom of zo, maar het leek me gewoon wel heel erg leuk. En ik kijk er altijd heel erg op naar bijvoorbeeld de grootste YouTubers zoals Esknol en zo. En ja, het lijkt me zeker gaaf om zoveel abonnees te hebben. Alleen, of dat ooit gaat lukken? Ja, dat weet ik ook niet. En dan was dit Snapchat Q&A weer. Ik hoop dat je hem leuk vond. En vond je dit wel leuk en wil je een deel 4 van
Doe dat zeker blij dat je me ook bij de 100 likes ga ik er zeker eentje maken. En wil je mij nog volgen op Snapchat? Het kan. Ik heet Bootje25. Dus voeg me zeker even toe. Ook wil ik jullie vragen om hieronder een reactie achter te laten met video's die je nog wel ziet. Ook kan je vanaf nu Venmo naar me opsturen. Dit kan door middel van het adres hieronder in de beschrijving. Ik ga binnenkort ook een Venmo video opmaken, dus daar kan je dan in komen. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken en voor je snaps. En ja, doei doei, tot de volgende keer bij een nieuwe video.